Alright, welkom dames en heren. Het is de verjaardag reading voor de verjaardag mensen dat is geboren. Eerst 8 februari tot en met 14 februari. Dames en heren, het is een jaar van de gehangde man. Ik hoop dat jullie zijn nog steeds in de lockdown. Maar dit is een situatie waar je ziet het lockdown, waar je zit te wachten. Als we bekijken de kruisen, heel veel van jullie gaat even recognizen some sort of an issue met een scorpion woman, met een crave woman. Een scorpion is je vrouw, een crave vrouw en een visvrouw. Nou, whatever the issue en de situatie is dat mensen is nou van op de hoogte hoe je komt in some sort of a moeilijkheid. En het was door een crave person dat heeft gecreëerd heel veel oneerlijke spelletje. Licht is nou verschijnd. Mensen is nou van op de hoogte over een visgrave of scorpion vrouw en heel veel geld wat sommige van jullie moeten hebben of krijgen en deze person heeft het niet gegeven. Ik zie dat jullie gaan de zwaarde van de waarheid even gebruiken om te communiceren. Dadelijk tegen je partner, dadelijk tegen een kreefvrouw. Dat creëert moeilijkheden voor jou. En je bent nou open om nieuwe liefde te komen binnen. Dus dit is best wel een positive energy van Wakens doordat als deze kreefvrouw was een kreef. Was een moeder of je vrouw of je oma of een vrouw dat heeft je opgelegd heel veel geld. Ik zie dat je gaat dadelijk tegen deze vrouw in deze week en je gaat voor jezelf even opkomen en laat deze vrouw even weten, weet je wat het is. Je zit echt te creëren issue en problemen en now it is over, oké? We gaan even kijken, de mensen dat is geboren 8, 9 en 10. Dames en heren, niet vergeten. Als je bent geboren 8, je gaat alle deze 7 maanden uitwerken. Je krijgt je maanden 2 keer. Dan 8, 9, 10, 11, 12. Dus in december krijgen jullie some soort of moeilijkheden. En de moeilijkheden is over. Als je bent geboren 11 februari, je hebt in februari tot maart hier 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dus hoe deze jaar is verwerkt, is dat alle de energie dat is in deze jaar, oké, voor de eerste 7 maanden. Dit is wat je gaat verwerken. Dus maakt niet uit als je begint hier in februari, maart, april, mei, juni, juli, augustus, september, oktober, november, december. Dus je recognize dat je gaat in een cyclus. Zoals je hebt heel veel te verwerken en de opkomst is in iedere maand. We gaan even kijken, de mensen dat is geboren 8 februari. Een zeer krachtige jaar, een zeer positieve jaar. Een year from long-term stability door communicatie. Doordat je hebt dadelijk gecommuniceerd in dit jaar. Als je bent van plan om some soort van communicatie te gaan doen, ja, ga daarvoor. Sommige van jullie WATERMAN mensen hebben ook some sort of an issue met een rammelie of boodschappenman. Mensen is nou van op de hoogte wat deze persoon heeft gedaan. Deze man wordt geblokkeerd. Mensen is nou recognize de oneerlijk spelletje van deze rammelie of boodschappenman. Is het je man? Licht is verschijnd. Mensen beginnen te praten over deze man en recognize de oneerlijke spelletje dat deze man heeft gedaan. Je krijgt terug je long-term stability omdat mensen is nou van op de hoogte en make to recognize de spelletje van deze persoon. Is het je man? Is het je boss? Is het een familielid? Je komt echt over de oneerlijke
oké? Gefaciliteerd. Dus is een year waar je wordt succesvol. Succesvol, informatie komt, je wordt succesvol. Goed, positive alignment of energy, succes. En door communiceren, doordat je hebt duidelijk gecommuniceerd, je recognize, hey, whatever the spelletje hier is, ik ben van boven, ik ben on top of whatever the issue dat speelt, dus verwacht dus, oké? Het is een krachtige year. Als je gaat examen doen, is het ja, je gaat even lukken. We gaan even verder naar de mensen dat is geboren. 9 Februari. Het is een year from cycle. 1. Heel veel communicatie komt binnen. Je krijgt communicatie om ook te weten over een visgrave of scorpion persoon. En het heeft mee te maken met deze persoon is nou geblokkeerd. Whatever the issue, probleem is, mensen is van op de hoogte. Some sort of oneerlijk spelletje van deze persoon. Een visgrave of scorpionetje person. En ik zie een blok. Dit is voor misschien een zus, een bro, je partner. Deze persoon is tussen de leeftijd van 18 en 45. Een cycle is nou over voor deze persoon. Mensen hebben achtergekomen en recognize de oneerlijkheid van deze persoon. En mensen is nou van op de hoogte wat deze persoon heeft gedaan. Mensen dat is geboren 10 februari, gefaciliteerd. Je laat de licht verschijnt op some sort of onconventional situatie met een rammelie of een boodschappenman. En mensen is nou van op de hoogte de connectie met een visgrave of scorpionetje man en een weeskalman. However deze spelletje is, de licht is nou verschijnt. Mensen recognize de situatie dat komt op emotional situatie met heel veel geld. Wanneer jullie gaat achterkomen dat een rammelio boodschappenman en een visgrave of scorpionetje man hebben gecreëerd some sort of a issue en problemen dat de mensen worden geblokt. En wat we zeggen over blok is dat door de foutheid van deze mensen gaat even blokken van iets om te bereiken, omdat ze recognize dat ze hebben over te ver gegaan en creëert heel veel issues en te ver gegaan. Dus licht is verschijnt om kreeg mensen en mensen komen achter some sort of oplichte partij van deze kreefmensen. Deze kreefmensen is een oplichter, oké? Whether is een oude vrouw of een jonge vrouw, mensen is van op de hoogte, de kreefmensen is een oplichter. En dat deze kreefmensen hebben heel veel geld opgelicht en gebruiken sommige van jullie om het te doen en het is now out. Gefaciliteerd, je krijgt best wel heel veel geld terug, dus dat is zeer positief voor jullie. Dat is geboren 10 februari. Als we gaan naar de mensen dat is geboren 11 februari, je bent in een positie wat je zit te wachten. Wachten omdat je wacht dat mensen recognize wat ik heb gedaan. En sommige van jullie, het duurt tijdje, omdat je bent 11, het is al gebeurd voor deze mensen, dat is 9. Maar jullie wacht, omdat je laat even zien dat de crave person was niet eerlijk en oprecht. En de informatie komt dadelijk door, omdat nou mensen brachten eind to some sort of a oneerlijk spelletje. En ik zie dat de moeilijkheid dat was creëerd en de blokkade van je geld is nou binnengekomen. Dus heel veel van jullie is zoiets als een cravepens, heb je opgelicht of neem geld van jou. En all of a sudden mensen komen achter de oneerlijk spel van deze persoon. En de geld is nou terug naar jou naartoe. Of het komt terug omdat ze recognize de oneerlijk spelletje dat was creëerd.
The energy from the hangman is the energy of the mouse. And the energy of the hangman is the energy van some soort of oneerlijke situatie met een visgreep of scorpionetje person. En nou een eind is hier naartoe. Want mensen recognize how deze scorpionetje vrouw probeer je geluk van je af te pakken. En mensen is nou van op de hoogte wat deze scorpionetje vrouw heeft gedaan. En wat ze heeft gecreëerd in je leven. Dus de cycle voor jullie en de visgreep of scorpionetje vrouw is over. Of gaat over van wekens door je recognize en je komt achter hoe deze person creëert some soort of oneerlijkheid. En mensen is nou van op de hoogte. Misschien is een moeder of je vrouw of je oma of je tante. Maar mensen is nou van op de hoogte. Dan, we gaan even bekijken de mensen dat is geboren 12 februari. Moeilijkheden is nou over. Sommige van jullie komen achter dat een visgreep of scorpionetje vrouw heeft negatieve forces gebruikt om jou te blokkeren van een situatie en creëer conflicts in je huwelijks, je relatie. It is the working of a visgreep of scorpionetje vrouw, omdat ze moet je heel veel geld gaan betalen. Ze gebruiken negatieve forces om te creëren some sort of an issue in your world, so that you have conflicts. Nou, deze vrouw, ze moet toch de geld terug betalen. Dus ze moet toch de geld gaan betalen. Dus alles wat ze doet om te creëren problemen en zo. Het maakt niet uit, omdat jij bent zoiets als, nou, het is goed. Voor mij, het maakt niet uit. And as you recognize that mensen create that sort of an issue, je riep op aan Moeder Mary. Vraag Moeder Mary binnen te komen en even je energie reinig. Reinig de energie van jezelf. Reinig de energie van je kinderen. Reinig de energie van je partner. En je vraagt gewoon om alle negatieve entity om van je lichaam weg te halen naar de lucht. Dus wat je doet is je gaat echt jezelf in een gouden ei. En goud gewoon door jouw stralen. En je bracht op Moeder Mary en haar engel om te reinigen je huis en sluiten je huis af. Omdat je recognize dat deze vrouw is een deceptive vrouw. En ze creëert en gebruikt negatieve, vuile energie aan jou in conflict. Heel veel conflict te brengen en je gaat het even weten. Een eind komt voor sommige van jullie mannen. Sommige van jullie mannen had some sort of a huwelijk of networking met deze vrouw. Deze vrouw is de grootste probleem. Ze gebruikt negatieve forces. Maar ik zie dat je kan gewoon jezelf beschermen. Dus jullie mannen, dat was in een relatie met deze vrouw. Een visgreep of scorpionetje vrouw. Je moet nou recognize dat deze vrouw heb je gecontroleerd door negatieve forces. Maar ik zie dat je was too open. Ik zie dat mensen is nou van op de hoogte. Je maakt je zorgen, conflicts. Omdat ze hou je vast met negative forces. En dat is het, dames en heren, nuchtere Nederlandse. Word voorzichtig met de buitenlanders dat jullie gaat over de floor met. Omdat deze mensen is van op de hoogte om negatieve dingen te doen om mensen te controleren. Stop eten van buitenlandse mensen. Oké, als je bent daar niet en je ziet niet de mensen de eten maken, heet het niet, dames en heren. Vanwege doordat die mensen komen van een andere achtergrond. En die mensen zijn gewoon vertel hoe ze kan jullie controleren bij slechte dingen in je eten. Sommige mensen worden ziek daarvan. Het is heel veel in Nederland gebeurd.
En mensen, soms, je bent, wat broer en je denkt, zo, die is met de buitenland mensen. En ja, all of a sudden, hij praat niet met mij. En niks, omdat echt, dames en heren, ik neem geen discriminatie en ik ga niet discriminatie tegen mensen, omdat ik toch is, maar daar is niet iedereen dat is eerlijk, oké? En deze situatie is dat sommige van jullie man hebben een buitenland vrouw gehad en deze vrouw heeft iets in je eten gezet dat ze controle jou. Dat je moet gewoon gefocust op haar. Alles wat ze wil, alles dat ze wil van jou. En ik zie dat sommige van jullie dames denken, hey, mijn broer was niet zo. Wat is nou? En deze mensen zijn zeer gevallig. En er is niks mis hier aan. Maar deze mensen denken dat door iets in mensen eten te geven, kunnen ze controleren. Dames en heren, ik was in de Verenigde Staten voor 2,5 jaar. Ik eet alleen van mijn nichtje. Ik zit met haar, dat ze kookt. Alleen van mijn nichtje of mijn neef of mijn nichtje man. Maar voor de rest, ik ben buiten. Ik ga even naar Wendy's. Even naar Wendy's. Omdat ik eet geen McDonald's als ik in Amerika. En je moet er gewoon recognize, dames en heren, dat mensen weten heel veel. We gaan de zwarte magie, voodoo, whatever. En als je bekijkt, die Afrikanen mensen met anderen, hoe, ze hebben een relatie, maar ze is gewoon gecontroleerd. Snap je? En is dat, kijk, ik kom van een achterste stand dat we geloven niet in de dingen, want we zijn niet in de bosje opgegroeid. Snap je? Wij zijn met normale Engelse mensen opgegroeid. Dat wij zijn van de verstand dat je mag deze dingen niet tegen mensen doen. En er zijn gewoon sommige mensen dat geloven gewoon in de dingen. En heel veel mensen is ziek en niet weten wat is gebeurd. Dus mannen blij zijn dat je bent van dit af. Ga eens even op zoek naar some soort of alternatieve helpmensen. En je kan het uit je lichaam flashen. En ik wens jullie succes. We gaan even verder. We zien die energie van de mensen dat is geboren 13 Februari. 13 is geen slechte nummer, dames en heren. Nieuwe liefde komt in voor jullie. De moeilijkheden dat jullie hebben gedragen. En de verdriet dat jullie hebben gedragen. Komt tot een eind nou. Omdat mensen hebben gerecognized hoe het is. En je hebt je leven teruggepakt. Je recognize dat hey, voor een heel lange tijd dit en dat was aan de hand met jou. Je recognize, hey, ik moet soms soort van een nieuw verandering in mijn leven gaan doen. En ik zie dat jullie gaat dat best wel oppakken en gaan doen. En dat is zeer positief. Dus gefeliciteerd. Nieuw geld komt terug naar jullie. Dat is ook best wel krachtig. Jullie moeten leren jezelf te beschermen. Te beschermen van negatieve forces. Beschermen van de negatieve dingen dat is in je world. Riep op. En dames en heren. Negatieve entity kan je lichaam even overnemen. Als je voelt zoiets als je bent niet goed. Je moet weten. Dat je moet even in de douche gaan staan en reinig jezelf, oké? Pure water. En visualize that pure licht flow door jou, oké? En dat komt weg van jou af, oké? Mensen dat is geboren 14, gelukkige Valentine. Je moet jezelf beschermen. Jullie man, je geheim komt even boven water. Heel veel van jullie man, whatever het geheim is dat je had gehouden. In this year, het komt even boven water. En het heeft mee te maken dat jullie man komt achter dat je vrouw was zeer deceptive. Je recognize dat je vrouw is zeer deceptive, oneerlijke vrouw. Niet leuk, some sort of deze vrouw is gedolven door negativity en geloof in negativity. En hij heeft je als a puppet on a string.
Iemand moet het verbreken. Ga even de dingen verbreken. Is een ziek, gewoon een ziek geestelijke vrouw. Deze geest van deze vrouw is echt ziek. Ze gelooft in negative energy. En dat is wat ze gebruikt om jullie man om te controleren. Recognize wat speelt als je voelt je niet goed. Als je voelt je goed thuis, maar als je komt in de huis ben je niet goed. Begin je eten eigenlijk dan te maken. Ga even je salade gaan halen. De vrouw heb je onder controle. Geheim en soms soort van geheim de liefde is hier voor sommige van jullie vrouw. Ik zie sommige van jullie man hebben geheim de liefde. Heel veel heel veel situatie, informatie komt uit. Ik zie conflicts, heel veel conflicts. Omdat heel veel informatie is boven water gekomen. Maar je komt hier door. Dames en heren, is een krachtige jaar. Zeer krachtige jaar. Pas echt goed op jezelf. Je kan ook de website even bereiken. En je kan je verjaardag lezen even bestellen. De verjaardag hier lezen komt voor jou privé. Oké, en dat privé, waar je kan iedere maand even kan kijken wat komt op. Hoe moet je daar aanwerken? Hoe moet je daar even aanpakken? Wanneer krijg je geen geld? Wat zit in je 12 huizen? Ga naar kathye.nl. Daar kan je de verjaardag lezen bestellen. Ik hou van jullie. Veel liefste voor de Valentijnsdag. En ik ga het even zeggen. Namaste, tot volgende keer. Niet vergeten om te gaan even kijken de wekelijke lezen. Omdat jullie moeten ook weten wat komt op voor volgende week. Namaste.